Er is in het centrum van Kolm nog niet van te zien. Maar hier maakt het tak om je barren. Het centrum van Kolm is dan het decor voor een muzikale voorstelling over het oproer. Ja, bij mensen die geschiedenis studeren, die weten het wel. Maar de bedoeling is dat nou iedereen snapt van hier is echt wat gebeurd. Echt met geweld hebben we ons verzet in de Franse overheersing. Het verhaal van het Kolmer oproer is geen geschiedenis van mensen met een gevoelige magen. Ja, we staan bij het oude jachthuis. 200 Ierlien is allemaal rijtjes opsluiten hier beneden. In de gevangenis. Het honnenhok nemen ze dat ik wel. En toen ben honderden mensen met op paard komen om die jongen te bevrijden. En dat is beroerd oorhand, zeg ik je wel vertellen. Er zijn 168 gearresteerd. Die ben opsluiten in het kerken. De 2 leiders, Salomo Levi en Jan Benders, ben beide onthoofd. Dus ik kan vrij roeg in die tijd. Onder oren Pieter Wilkes en Johannes Riepma door mij. Wielst Siep van der Ploeg de haadrol van Tolkersel. Het is eigenlijk het enige verzetje in de Frans geweest in heel Nederland. En dat zijn dus eigenlijk die woordpieken, die anarchisten van Friesland, die hun eigen wereld scheppen, die hebben dat in. Dus het is bijzonder voor Nederlandse begrippen, is het zeker een bijzonder verhaal, ja.